Dank u, dank u. Welkom terug bij het tweede deel van ons musicalconcert. Het thema musical magie. Voordat wij verder gaan met ons volgende werk, Fame, geef ik graag het woord aan onze schepen van cultuur, mevrouw Mondelaar. Musical magie. De naam zegt het eigenlijk zelf al, wat dat er hier vandaag gebeurt. Want vandaag draait het rond de magie van muziek, van samenwerking en van talent dat elkaar versterkt. Hier op het gala-concert van de Koninklijke Harmonie Bemegal, waarbij de handen in elkaar geslagen werden met die ongelooflijk straffe dansers van Jedagel, de zanger en zangeres Sarah en Stefan, die we juist gezien hebben. En natuurlijk ook met die kinderen, hele straffe kinderen van onze musicalklas in Kunstpodium. Dus er staat hier vanavond een heel trotse, maar vooral ook een heel dankbare schepen van cultuur en onderwijs voor u. Want hier komt alles samen waar wij als stadsbestuur zo hard voor staan. En ik denk dat ik evenzeer spreek voor mijn collega schepen Tine Jans, die inderdaad schepen is van jeugdcultuur en ook van directrice van Kunstpodium, Petra Davids. Want we zien hier vanavond super chique dingen gebeuren. Het feit dat jullie de handen in elkaar slaan, zorgt ervoor dat zoveel meer mensen podiumkansen krijgen. Alleen al hier, binnen de harmonie. Want ik weet dat het niet evident is om een nieuw repertorium te leren voor zo'n concert als vanavond. Dat zorgt ervoor dat ongeacht de leeftijd die muzikanten hier op het podium toch weer iets hebben moeten bijleren, een tandje bijsteken. En als je dan ziet dat er ook heel wat jongere mensen bij zijn, dan kunnen we daar alleen maar heel trots op zijn. En dan zijn er uiteraard ook die dansers en de zangers die evenzeer die podiumkansen krijgen. En tegelijkertijd is er de samenwerking, waardoor jullie eigenlijk op elkaar afgestemd moeten geraken en ook dat is niet altijd zo evident. En als dan zoveel talent samenkomt, dan is dat ook fijn voor ons allemaal, het publiek, die vanavond gewoon achteruit kunnen leunen, maar vooral ronduit kunnen genieten van datgene wat jullie allemaal en al die mensen hier achter de coulissen brengen. Het zijn niet alleen de mensen op het podium, want we beseffen maar altijd als stadsbestuur dat er ook een hele ploeg achter deze mensen zit om dit mogelijk te kunnen maken. Contacten leggen, afspraken maken en dan zorgen dat alles wat hier blibbert aan licht, aan geluid en dergelijke meer ook in orde komt. Dus namens het stadsbestuur, de burgemeester en collega Schepenen, ook namens de mensen van Kunstpodium, een hele dikke proficiat allemaal. Het was tot nu toe al ronduit genieten en ik vermoed dat het vervolg niet minder gaat zijn. En ook een hele dikke merci dat jullie dit doen, waardoor wij op een hele fijne avond op ons gemak, heel relaxed, kunnen genieten en straks naar buiten gaan, hopelijk om te stoeven, vooral ook. Om te stoeven over datgene wat je vandaag gezien hebt. Om te stoeven over datgene wat er gebeurt hier in Hasselt. Want of het nu is binnen de harmonie, die zoveel mensen bijeenbrengt en die ook en die ook leerkansen geeft voor leerlingen. Er zijn een 60-tal leerlingen binnen Kunstpodium die binnen harmonies zoals deze en koren en brassbands en dergelijke meer lessen kunnen volgen. Dus jullie nemen leerlingen van ons mee op sleeptouw. Maar ook omgekeerd die musicalklas die hier vanavond in een breder kader, een musicalkader, eigenlijk een gedroomd podium, kansen krijgt. Ah wel, ik hoop dus dat we straks naar buiten gaan en met z'n allen kunnen stoeven over datgene wat we hier gezien hebben. Ook heel hard kunnen toeteren, zoals mijn voorgangster lieve Paulette dat destijds zei, om nog meer reclame te maken, om naar dit soort activiteiten te gaan, om harmonies een hart onder de riem te steken, om initiatieven gelijk die van de musicalklas die buiten de muren van het conservatorium van Kunstpodium plaatsvinden, om die mee te ondersteunen. En gewoon om te stoeven naar iedereen, om te zeggen dat het hier in Godsheide en misschien wel verschrikkelijke wegenwerken zijn, maar dat de muziek helemaal oké is. Proficiat en merci.
De musical Jesus Christ Superstar was van begin af aan een grote hit. De muziek en de musical zelf, die werden heel goed ontvangen. Maar er waren toch ook wel wat mensen tegenstander. Die vonden die musical maar godslastering of heiligschennis. Ja, het was natuurlijk een heel andere benadering van het Bijbelverhaal met veel rockmuziek. Dan. In Gethsemane horen we Jezus in de Hof van Olijven biddend tot God, vragend om sterkte. We horen zijn twijfel en zijn vraag of hij het leed en het lijden dat hem te wachten staat wel aan kan. Een rauw en emotioneel werk, vandaag gebracht door Stefan de Ween, samen met Koninklijke Harmonie Demergal Godsheide.
Hartelijk applaus voor onze dansgroepje in Aanhoven. Zij blijven nog even bij ons hier op het podium en dan halen we onze musicalklas van Kunst Hasselt er meteen bij. Kijk. En u mag ondertussen ook meedoen als u daar zin in heeft, want het is maar een jump to the left and a step to the right. Uit de Rocky Horror Picture Show, The Time Warp. Onze musicalklas, ze staan hier nog bij ons. Hè. De meeste sprookjes
Hoe eindigen de meeste sprookjes? Goed? Ja. En ze leefden nog lang en gelukkig. En ze leefden nog lang en gelukkig. Ja. Maar is dat ook wel zo? Is? Nee, u hoort het. Uit Shrek. Een vreselijk verhaal door de musicalklas van Kunst Podium. We naderen langzaamaan toch het einde van ons programma. Maar we hebben natuurlijk nog wel een aantal werken te gaan. Wat niet mag ontbreken is het meest ontroerende lied uit de musicalgeschiedenis. Dat komt uit Les Miserables en heet Bring Him Home. Bring Him Home is een gebed gezongen door de speler Jean Valjean, die zijn eigen leven wil aanbieden om de gewonde Marius te sparen. Het is een prachtig intiem moment, vol van hoop en vaderliefde, vandaag gezongen door Stefan Dring, samen met Koninklijke Harmonie Demergal Godsheide.
emotie, het is toch even tijd om weer terug het tempo op te voeren. En dat gaan we doen met onze eigen zangeres van vanavond, Sarah Kane, met Holding Out for a Hero.
is wel een lieve hond. Ja, maar een hond in een concertzaal, dat kan toch niet, hè? En hij heeft niet eens een leiband om. En geen penning. Dus volgende keer een leiband en een penning, want anders gaat hij naar het asiel. Nu schijnt ze nog vaag, maar morgen komt de zon weer op, dus wacht op morgen. Als het schijnt, dus denk ik vandaag aan morgen, aan de zon en deze dag vol zorgen. Die verdwijnt, wordt de dag van vandaag weer traag en eenzaam. Ik snap en ik kijk gelijk vooruit. Dus denk ik vandaag aan morgen en de dag verandert ooit in morgen. Dus ik komt morgen, dus hoop ik op morgen, dan komt er een nieuwe dag. Komt morgen, dus hoop ik op morgen, dan komt er een Een musicalconcert kan natuurlijk geen musicalconcert zijn zonder dat wij de allerbekendste, allerberoemdste en meest succesvolle musical ter wereld voor u ten gehore gaan brengen. En dan heb ik het natuurlijk over The Phantom of the Opera.
Beste aanwezigen, beste muzikanten, beste zangers, beste dansers, beste schepenen van de stad Hasselt. Als voorzitter van de Koninklijke Harmonie Demergalm Godzijde ben ik sprakeloos en dat gebeurt niet veel. Ik kan deze avond alleen maar samenvatten met een welgemeende wow. Alvast vanwege mezelf een welgemeende dankjewel en proficiat aan iedereen die aan dit resultaat bijgedragen heeft. Ik ga jullie verder niet te lang ophouden, maar ik heb wel een heel belangrijke taak meegekregen. En dat is natuurlijk iedereen even te bedanken. En zoals jullie wel ondertussen doorhebben, gaat dit vandaag iets langer duren dan jullie gewoon zijn. Als eerste uiteraard, dankjewel aan ons fantastisch publiek. Dit concert is een serieuze financiële inspanning voor onze vereniging, waarbij we dan ook nog eens kaarten verkochten die wat duurder waren dan jullie van ons gewoon waren. Dit om natuurlijk alle kosten te kunnen dekken. Met trots mag ik dan ook wel zeggen dat de zaal niet alleen uitverkocht vol zit, maar dat er ook nog eens een wachtlijst was voor vrijgekomen tickets. Iets wat naar mijn weten nog nooit is voorgevallen in onze recente geschiedenis. En niets maakt een muzikant en een dirigent uiteraard trotser dan voor een uitverkochte zaal te mogen spelen. Dus een applausje voor jullie zelf, zou ik zeggen. En daarmee komen we uiteraard naadloos bij de muzikanten zelf. Jullie zien hier op het podium een kerngroep zitten van 33 muzikanten van de Koninklijke Harmonie Demergalm Godzijde, die met dank aan versterking van zowel bevriende maatschappijen en andere muzikale vrienden uitgebreid werden tot een groep van 43 muzikanten voor dit speciale evenement op het podium. Voor hun allen een meer dan welverdiend daverend applaus. En we zitten vandaag echter niet alleen op het podium. Jullie hebben ook kunnen genieten van de fantastische musicalklas van Kunstpodium. Een welgemeende dankjewel vanwege Demergalm aan de directie, de docenten Nando en Josse en uiteraard de sterren van de avond, de leerlingen zelf. Onze sterren nodig ik dan ook graag uit op het podium voor nog eens een daverend applaus terwijl we hun een lekker, kindvriendelijk flesje presenteren als bedankje. Verder konden jullie van nog meer zang genieten vanavond dankzij de zangers Sarah Kane en Stefan de Ving, die zorgden voor nog meer muzikale hoogtepunten. Ook Stefan en Sarah nodig ik graag hier uit bij mij op het podium voor een applausje en een bedankje. En buiten het muzikale konden jullie uiteraard vandaag ook genieten van dans tijdens deze show. Daarvoor zorgden de dames van dansgroep Jedago. Ook hen nodig ik graag hier uit bij mij op het podium voor een applaus en een bedankje. En uiteraard ervoor zorgen dat altijd iedereen op de juiste plaats staat. En mooi hier, als ik dat zeg, het podium komt opgelopen, dat gebeurt niet vanzelf. Dat is geen simpel opdracht, maar daar is Mirte vanavond wonderwel in geslaagd. Ook haar haal ik dus graag even uit de schaduw naar de spotlights hier op het podium voor een welverdiend applaus en een bedankje.
En het is een open deur in Stampen, maar een concert als dit krijg je uiteraard niet op 1, 2, 3 op de wereld. Daarvoor zijn vele handen nodig om tot dit resultaat te komen. Als eerste en belangrijkste uiteraard onze werkgroep Concerten, die de organisatie van vanavond in handen heeft genomen en, mag ik toch wel zeggen, een schitterend resultaat heeft gehaald. Uiteraard ook de mensen die lichtgeluid en opnames vanavond verzorgen en verder ook alle helpende handen achter de toog, aan de kassa, tijdens de opbouw, de afbraak en de poets als we hier morgenmiddag terug weg zijn. Ook bedankt aan onze sponsors, Hermes Verwarming en Sanitair en Muziekcentrale Adams voor de steun. Voor hen allemaal samen nog maar eens een applausje. En als harmonie staan we uiteraard niet alleen in de wereld als vereniging. We worden jaarlijks structureel ondersteund door het stadsbestuur, waarvan een afgevaardiging vandaag aanwezig is. Ook kregen we speciaal voor dit evenement een extra subsidie om alle samenwerkingen hier op het podium mogelijk te maken. En verder wil ik ook nog de VZ2 Ontmoetingscentrum Godzijde zeker niet vergeten, die dit complex uitbaat en aan ons ter beschikking stelt voor dit evenement, maar ook voor onze wekelijkse repetities. En ook de lagere school van Godzijde vanwege hun flexibiliteit om te schuiven met hun turnlessen, zodat wij op tijd aan ons podium konden houden. En last, maar absoluut niet least, de kapitein van ons schip, de man die ons door soms ruwe muzikale wateren loost en er eigenhandig voor zorgt dat een 65-tal mensen toch hier samen op het podium dit resultaat konden neerzetten. En daarbij ook nog eens de presentatie voor zijn rekening genomen heeft. Onze dirigent Jurgen Bakkes. Ik nodig hem dus speciaal. Rest mij dus nog om jullie te bedanken voor jullie aanwezigheid en jullie steun. Ga zeker niet direct lopen als we zo dadelijk afronden, maar blijven we hangen in onze bar om wat na te praten met een drankje. Daar vinden jullie ook onze flyers voor onze Italiaanse avond binnen 2 weken op zaterdagavond 22 november. Vergeet deze zeker niet mee te nemen. Ik wens jullie nog een fijne avond, een behouden thuiskomst en graag tot binnenkort.